Nou, wij zijn weer terug bij de laatste uitzending en dit keer zitten we in Noord-Brabant in Sint-Antonies. We hebben net een mistige weg in het donker afgelegd, maar we hebben het gered. Ik ben aan tafel bij Anita Kroef, dankjewel dat we hier mogen zijn. Ik ben Ellie Gordijn en ik ben samen met Alice Bakker de hele dag op pad om alle boekdienauteurs een eerste exemplaar uit te reiken. We hebben nog 2 boeken te gaan, we hebben er al 9 gehad en een gordijntje. En na afloop maken we ook de top 10 van een zwarte roos op het plein bekend. Dus blijf vooral hangen. Anita, nou, ik heb jou ontmoet tijdens de Thriller Academie, de Thrillerdag of de Uitgeversdag. En ik was meteen enthousiast over jouw verhaal. Wat heb jij een goed verhaal geschreven en wat past jouw cover onwijs goed bij je verhaal, een intrigerend geheel. Ik heb een vraag aan jou. Hoe is het voor jou om hierna als laatste te lanceren? De eerste hebben om 10 uur gelanceerd en nu, nou ja, de laatste, er komt nog eentje na jou, maar nu eindelijk om 9:30 mag jij dan je boek lanceren. Hoe is dat na zo'n lange dag? Nou, ik zei daar straks ook tegen Ed, tegen mijn vriend van poeh, nu begin ik het toch echt wel te voelen, want ja, gedurende de dag hoopt de spanning wel op. En nou ja, van de andere kant is het natuurlijk wel heel erg fijn dat je van tevoren een beetje hebt kunnen spieken hoe het bij de rest ging. Maar het was ook alweer een hele spannende lange dag om te wachten. Ik ben blij dat we nu ook zover zijn. Ja, eindelijk. Nou, hij ligt hier voor me. Je hebt hem nog niet in de handen gehad. Hij staat ook hier. Ja. Nou, hier is die fantastische cover. Anita Kroef uit Sint-Tunis. Van jou verschijnt binnenkort het boek Bloedzuster. Als jij erin geslaagd bent om een boek te schrijven, dan was je vroeger denk ik ook al vlot met de pen. Ik heb altijd wel geschreven. Ik heb altijd heel veel gelezen vooral, maar ook als kind al veel gedichtjes en verhalen geschreven, ja. En sprong je er toen al uit, zeg maar, met het beste opstel van de klas of zo? Dat durf ik niet te zeggen of dat het beste opstel van de klas was, maar wel veel. Ik heb nog een keer teruggekeken. Het was er een open dag op Stevensbeek. Daar kom ik vandaan op de basisschool. En daar lagen de schoolkrantjes van toen. En daar kwam mijn naam wel heel erg vaak in voor, ja, in die jaren. Had je nog andere manieren waardoor, zeg maar, dat je een beetje opviel van laat dat niet maar doen, want die kan dat goed? Of, Nou, dat durf ik zo niet te zeggen. Volgens mij viel er wel mee. Nou, in ieder geval, je bent aan een boek begonnen. Ja. Dat doe je niet zomaar. Nee. Want wat gaat daar aan vooraf voor die beslissing valt? Nou, ik schrijf al wat langer wel korte verhalen. En die heb ik ook wel eens op internet gepubliceerd. Dat heb ik een aantal jaren terug wel weer opgepakt. Maar eigenlijk niet meer dan dat. Alleen was het in het voorjaar van 2019 zo dat ik vrij onverwacht zonder werk kwam te zitten. En dat was voor mij best wel even schrikken, was ik helemaal niet gewend. Ik heb altijd veel gewerkt. En toen had ik wel zoiets van, ja, nou heb ik de kans. Sowieso had ik het gevoel, ik moet iets te doen hebben. Dat past niet bij me om niks te doen en om bij de pakken neer te zitten. Maar het was ook van, ja, nu heb ik de kans. En als ik dat nou niet probeer, dan, ja, dan heb ik er straks waarschijnlijk een keer spijt van. Dus ja, ik ga gewoon beginnen en dan zien we wel waar het op uitrijden. Ja, je ging aan de slag, gewoon beginnen, zeg je. Nou, en het onderwerp was het? Nou ja, weet je, dat is eigenlijk nooit mijn probleem. Ik heb nu ook nog wel allerlei onderwerpen in mijn hoofd. Dat komt eigenlijk vanzelf wel een beetje binnen, denk ik. Maar ja, zo beginnen is het ook niet. Ik heb natuurlijk wel een beetje georiënteerd. Van, als je een boek wil schrijven, hoe lang is dat dan? Hè? Hoeveel woorden? Is een gemiddeld boek, hoeveel hoofdstukken, een beetje verdiept in de opbouw van God. Als je dan een opbouw van een verhaal doet, hè, van nou, hoeveel woorden moet het toch wel voor het echt spannend zijn? Hè? Wanneer moet die hoofdpersoon voor het echt in de problemen zitten? Dat men toch wel ja, het idee heeft van, oh, nou moet ik even doorlezen, nu wordt het spannend. Ja, daar heb ik me wel een beetje in verdiept, dat wel. Moeten wij ons dat voorstellen van, je schrijft en... En de volgende dag lees je weer eens terug wat je geschreven hebt en maak je aanpassingen. Hoe werkt dat? Nou, ik heb wel van tevoren een samenvatting gemaakt, maar daar heb ik me niet helemaal meer aan gehouden, of eigenlijk helemaal niet.
Maar, en ik had in het begin ook wel een opstelling gemaakt van de hoofdstukken. Hoe ik dacht van, nou, hoe gaat die eruit zien? En ja, inderdaad, de volgende dag ga je zitten en je leest even weer terug waar je gebleven bent. Om er ook weer even in te komen. En dan schrijf je vanzelf wel weer door. Of wat ik ook vaak deed, wat goed hielp. Als ik een bepaalde dag dacht van, nu ga ik stoppen met schrijven. Dat ik dan nog wel eventjes heel kort in steno, of ja, niet in steno, maar in steekwoorden opschreef wat ik nog in gedachten had. Zodat je dan de volgende dag meteen weer een bruggetje hebt om meteen mee te beginnen. Ja. En als je dan eenmaal weer aan het schrijven bent, dan gaat het wel weer, ja. Ja. En het onderwerp kiezen, je mag het zelf eventjes zeggen, dat was een beetje logisch voor jou? Ja, ja. Want? Ja, want wij hebben eigenlijk, Ed en ik komen al jaren vaker in Afrika. Niet ieder jaar, maar om de paar jaar. En hebben toch ook wel in de loop der jaren echt wel een voorliefde voor dat continent ontwikkeld. Hebben veel landen al bezocht. En ik vond het al meteen zoiets van, ja, ik hou zelf ook wel een beetje van boeken die, waar een avontuur in zit, waar men een nieuwe plek bezoekt. Dus ik vond het wel heel erg leuk om het in Afrika te situeren. Maar ook heel erg leuk om het voor een deel, want het andere deel van het boek speelt ook gewoon hier in Brabant. Dat vond ik ook gewoon geweldig mooi om het daar te laten afspelen. En toen ik begon te schrijven, dat was voorjaar 2019, toen hadden wij in juni een vakantie naar Zuid-Afrika gepland. En toen heb ik ervoor gekozen om ook een beetje de plaatsen te nemen die wij ook op onze reis bezochten. Zodat ik daar inderdaad ook allemaal kon checken of het een beetje klopte. En ook ideeën kon opdoen van daar, van de omgeving. En dat ik dat kon gebruiken in het boek. Ja, dat is, noemen ze wel inleven. Hè? Daar ben je dan wel in geslaagd om wat je schreef en wat je zag. Ja, ja. Dat was research. Ja. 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 Ja, ik heb dat wel van de proeflezers teruggehoord. Van dat ze wel zoiets hadden van, ja, je leeft je wel in. En je hebt wel het idee van nu dat je je op die plek bevindt. Ja. Anita, dan ben je bezig met het schrijven van dat boek. En dan heb je in je achterhoofd, ik wil dit boek ook graag uitgeven. Ja. Wat is dan de volgende stap? Hoe werkt dat? Nou, ik heb me toen aangemeld voor een uitgeversdag. Daarbij kregen we 's ochtends uitleg over hoe werkt het in uitgeversland. En 's middags kwamen daar een aantal uitgevers en daar konden we mee speeddaten. En een van die uitgevers met wie ik toen gesproken heb, dat was Ellie Godijn van Godijn Publishing. Aan haar heb ik een boekproposal afgegeven, zo heet dat. Dat is een korte samenvatting van het verhaal en een aantal hoofdstukken die ik had uitgewerkt. Die hebben zij beoordeeld, want zij gaan bekijken of dat ze er wat mee kunnen en of ze er wat van vinden. En een hele tijd later kreeg ik onverwacht een mailtje van haar met de vraag of dat ik niet een keer wilde komen praten. En wat hield dat in, dat gesprek? Zij hebben mij toen voorgesteld van, wil jij deelnemen aan boek 10, zo noemen ze dat. Zij geven jaarlijks 10 of 11 debuterende auteurs de kans om hun boek uit te brengen daar. En dat doe je dan samen met die groep auteurs. Dus wij zitten samen ook in een appgroep. We hadden eigenlijk, als het niet coronatijd was geweest, ook een aantal keren vaker bij elkaar gekomen. En je leert daar stap voor stap, je wordt bij de hand genomen, alle processen, alles wat ermee te maken heeft. En dat gaat over het schrijven zelf, maar dat gaat ook over de achterflaptekst, sowieso de omslagontwikkeling, allemaal dat soort dingen waar je. En nu ook alles wat met de lancering te maken heeft, met promotie, worden we echt wel bij de hand genomen en dat is heel erg prettig. Ja, na dat gesprek of op een ander moment kreeg je dus de garantie, nou, wij willen dit boek wel op de markt brengen. Nou ja, ze hadden dus aan de hand van die voorbeelden bekeken dat ze dat wilden, dus kreeg ik het voorstel mee. Ja. Ik mocht dat contract doornemen, mocht er even over nadenken en daar hoorde het bij en dat was, toen was het nog november, echt ongeveer een jaar geleden en ik was ongeveer halverwege denk ik mijn manuscript. En daar hoorde bij dat ik dan eind maart de eerste versie van het boek ingeleverd zou moeten hebben. Ja, je had dus al de garantie van, nou, yes, ik kan ermee verder. Dat is een mooie stimulering. Ja. Ja, dat is heel mooi, maar dat was ook wel meteen even wel een stok achter de deur. Ja. Okay. En uiteindelijk is het afgekomen? Is dat
ja, hoe zal ik het zeggen, is het dat vloeken en slaan geweest of nee. Niet in die sfeer? Nee, ik heb nooit mijn tekenzin geschreven. Nee, het was af en toe... Het punt was op een gegeven moment wel, ik had me natuurlijk uiteindelijk een uitgever gevonden en een contract getekend en ik moest eind maart een eerste versie afleveren. Nou, dat was wel pittig, want in die tijd was ik alweer lang en breed weer aan het werk. Dus ik moest in de avonduren en in de weekenden flink schrijven. Ja. Maar nooit met tegenzin. Het verhaal speelt zich voor een deel af in Brabant, zei ik al. Het gaat over de 23-jarige Samantha uit Elsendorp. Die op bezoek gaat bij haar vriendin Noor. Die in Zuid-Afrika vrijwilligerswerk doet. Zij gaat daarheen in de wetenschap dat haar vriendin haar daar op het vliegveld zal ontmoeten en haar zal mee zal nemen. Want Samantha zelf is nog nooit verder dan eigenlijk haar dorp geweest, is nog nooit echt op vakantie geweest. En die vindt het eigenlijk wel heel erg spannend om daar naartoe te gaan. En zij gaat er naartoe in de hoop om haar vriendin te bezoeken. En als zij daar aankomt, dan is die vriendin daar niet. En dan staat ze er alleen voor. En dan moet ze bedenken, wat ga ik nu doen? En dan besluit ze toch op zoek te gaan en dan is alles voor haar nieuw en vreemd, ja. Dan weten de mensen, de kijkers van Omroep Land van Kuik, hebben een beetje een idee wat voor soort boek het is, want het is wel een thriller, hè? Het is een thriller, ja. Ja, het is een thriller. Wanneer kunnen de mensen het kopen en waar? Het ligt vanaf maandag 30 november in de winkels. Hier in Sint-Tunis is dat in de Dorpshop. En verder in Boksmeer bij Van Dinter Boekhandel en bij Primera Hutten. De slotvraag, ja, dat kun je verwachten natuurlijk. Komen er nog meer boeken? Ja, dat hoop ik wel. Daar ga ik wel ben ik ook wel aan het werken. Maar ik moet wel eerlijk zeggen, ja, omdat ik nu ook wel weer aan het werk ben, kost dat wel wat meer tijd. Het zal even duren. Ik ga geen datum noemen, maar ja, ik heb wel de smaak te pakken gekregen. Dus ja. Dankjewel.